Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Welkom allemaal. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom. We zijn ver gekomen, mensen. Bonotje, hoe gaat het? Voor degenen die hier nog steeds zijn en al mijn materialen hebben gezien, zeg maar, tenminste dan, zeg maar, vanaf episode 1. Ja, ik feliciteer je, omdat je doorzettingsvermogen hebt ontwikkeld, zeg maar. En we hebben vrijwel wat dingen vandaag ook in petto voor jullie. Ik heb leuke dingen voor jullie al klaarstaan. We gaan vandaag de tarot bespreken. Een stukje van de tarot in ieder geval. Dus voor degenen die tarot leuk vinden, dat zal wel leuk zijn. Maar we gaan het wel combineren met Kabbalah. Ja? Maar doorzettingsvermogen is de eerste stap van de aspirant-student, zeg maar, in de occulte studies. Ja? Dus dit zijn ook, zeg maar, de eerste lessen die je krijgt bij je inwijding. Dus je moet doorzetten. Ja? Ben je dan, Bonotje, dag Jessie, hoe gaat het? Het punt is dan, ben je dan bereid om te pushen, zeg maar, jezelf te pushen tot het einde. Dat is een kwaliteit die je moet hebben. Dus dat is ook iets dat naar voren komt in de kabbalistische boom, levensboom. Ja? Ik zeg altijd push, het woord push, het is een Engels woord, push, P-U-S-H. Ja, het is een recursief acroniem. Dus ik weet niet of ik het goed uitspreek, maar het is recursief. Acroniem, het betekent push until something happens. Je moet blijven doorgaan, doorduwen. Ja? Want onze voorouders vertellen ons heel vaak, hè, velen zijn geroepen, maar weinig zijn uitverkoren, weinig gaan door tot het einde. Iedereen wordt geroepen, maar heel weinig geven überhaupt gehoor aan. En nog minder, die gaan door. Ja? Dus je moet niet, ik begrijp het niet en dan stoppen. Nee, doorgaan. Ja? Dus vandaag gaan we het hebben over de Shekinah. Dus dat is dan de Kundalini. Ja? Dat heet in Kabbalah de Shekinah. Christenen hebben dit ook van gehoord, dit woord ook gehoord. En het staat gelijk aan de Heilige Geest, ga je zeggen. En dat is ook de Kundalini. Dat is dan. Maar we gaan praten wat Kabbalah ons vertelt over de Shekinah. En we zullen dan eindigen met het tarot. Maar we gaan alleen maar de grote arcana, gekoppeld met de Kabbalah, gaan we bespreken. Dat gaan we doen. Dus de titel van vandaag is dan: wat is de Shekinah, wat is dan de Kundalini en waar iedereen erover heeft. Ja? Want overal hoor je van Kundalini. Laten we even yoga Kundalini doen. En dit Kundalini doen. En dat Kundalini doen. Maar weten de mensen daadwerkelijk wat het is? Ja? Vandaag ga ik heel eerlijk zijn. Het is niet voor iedereen. Ja, als je er hier bent, dan behoor je dit informatie te krijgen. Maar ik heb dan, zeg maar, laten we het even zo zeggen, groene licht om dit met jullie dan, zeg maar, te bespreken. Althans, dusver wij het kunnen bespreken. Oké? Laten we eerst wat huishoudelijke medeleerlingen doen. Even naar de sheet gaan. Even mijn sheets erbij pakken. Ja. Nou, dit verhaal kennen de meesten het wel. Mijn werk natuurlijk, podcast, et cetera, et cetera. Ja, koop mijn boek, zou ik zeggen, zodat mijn werk ook een beetje kan bijdragen. Ik heb hier de wereld nog steeds, want we gaan in principe, Kabbalah ga ik nu even samenvatten zo direct. Als we het een beetje hebben gesproken, maar heel snel hoor. Want de anderen, die gaan ons heel veel tijd in beslag nemen. Dus we gaan het heel snel. Ik ga vandaag ook hier hebben over Klipot. Dat is dan, zeg maar de omgekeerde Kabbalah. Die ga het zo direct erover hebben. Die gaan we ook zo direct even erover hebben. Dat heb ik niet gedaan. Dus de enige twee dingen die ik nog niet helemaal heb gedaan, kunnen doen, dat ik zeg van dat het nog belangrijk is om te weten, is dan Klipot en dan de Shekinah. Oké?
Voor de rest, met de informatie die je hebt gekregen van mij tot dusver, kan je verder gaan en nog verdiepen in de Kabbalah. En dan word je, als je door blijft duwen, dan word je een meester. No problem. Oké? Laten we even kijken. Dus Tarot, dat wordt dan seizoen 4. Dus dat wordt dan volgend jaar. Wanneer de Pika Pika ook weer start, dan start ik ook meteen eigen pad erachteraan. Ja, dus vandaag gaan we wel een klein beetje starten met Tarot. Zodat je een beetje de smaak te pakken krijgt. Oké, dus de presentatie is een deel natuurlijk van een groot geheel. Dit is natuurlijk niet alles. Als je hier voor het eerst bent, begin niet hier. Begin tenminste bij het begin. Aflevering 1 van seizoen 3 tenminste. Ik zou zeggen, bestudeer al mijn materie, al mijn materiaal. Dat geeft je een enorme voorsprong in jouw reis naar dit soort materiaal. Begin gewoon bij 1. Ja, dus het is een puzzel van informatie. Het heeft meer met één ding te maken. Leerbaarheid. Rigide twijfels en naïviteit en goedgelovigheid. Geen zin om hier te zijn. Je moet niet geloven wat ik zeg. Bekijk zeg maar zelf het materiaal en ga gewoon zelf zoeken. Heb de mensen een open geest hier. En als je twijfels hebt, doe je huiswerk. Daar gaat het om. Ja? Internaliseer deze informatie voor jezelf. Het heeft te maken met een reis om jezelf beter te maken. En de enige wat ik doe is, ik vertaal het voor je op een makkelijke manier om het te begrijpen. Want als je dat gaat bijvoorbeeld lezen, dan kan heus wel wat moeilijk, er zitten wat moeilijkheidsgraden soms ertussen. Dus het enige wat ik doe, ik vertaal het op een makkelijke manier dat je dan kan begrijpen. Oké, dus ik heb 2 films gedaan in het begin, deel 1 en deel 2. De eerste is Dag Jadira, Bonochi. Ik heb deel 1 en deel 2 gedaan. Deel 1 gaat over de meeste bekendbare tradities tot nu toe. En deel 2 gaat over satanisme in het bijzonder. Dag Anna, goedenavond. Ja. En ja, dus als je tijd hebt, ga er naar kijken. Ga je ook beloven dat als jij het doorzettingsvermogen hebt, sommige studenten die hebben gewoon het doorzettingsvermogen. Die doorzettingsvermogen moet je hebben. Heel vaak ben ik boos of ben ik schelden of weet ik veel allemaal. Oordelen, ik doe van alles en nog wat krijg ik op mijn geroepen. Maar het heeft te maken van hoeveel doorzettingsvermogen heb jij? Ja, laat je mijn gedonder jou tegenhouden om die informatie te internaliseren en te begrijpen. Ja? Want jij moet, het is een reis van jou. Het is niet, dat ben ik niet hoor. Ik ben goed hier. Ja, 1.000.000% goed. Ja, dus het gaat om jou. Dus ga gewoon kijken. Dit zijn in totaal 9 uur materiaal die ik voor jullie heb gemaakt. Als dat geen liefde is, dan weet ik niet wat het is. Ja, en dan kunnen jullie ook van genieten. Dag Timo. Oh, hallo. Amino wakker les naar nunca, pero chico ecos na akita. Wat moet ik hiervan uit leren? Oké, Jadira. Dan ga ik zo direct een samenvatting geven van de lessen die ik doe. Van de Kabbalah in ieder geval. Want ik ben nu bezig met Kabbalah, als je dat nog niet wist. En Kabbalah is ga ik zo direct samenvatten. Maar in ieder geval, ik heb deze 2 lessen gemaakt voor jullie. En het spreekt over alle occulte tradities. Dus bijvoorbeeld vrijmetselaars. Ik heb ook een klein beetje Kabbalah erover gesproken. We praten over Roosterkruisers. Ik praat over Tarot een klein stukje. Ik praat over shamanisme. Ik praat over... En dan heb ik apart duistere occultisme gedaan. Dat is deze, deel 2. Daar praat ik over de satanisme. Dus hoe mensen die dan zeg maar in dit ideologie mee rondlopen, wat ze dan in geloven en welke consequenties dat heeft in onze samenleving. Want heel vaak zeggen we geloven hier niet in, maar het heeft niks mee te maken, want andermans geloof beïnvloeden ons leven. En het heeft te maken met vrijheid. Het heeft te maken met vrijheid, het heeft te maken met slavernij. Want mensen hun gedachten die kunnen heel krom zijn en
op basis daarvan handelen ze. Je handelt op basis van wat je denkt. Ja? En ook voor wat je voelt. Daar handel je. Dus op het moment dat wat je denkt en wat je voelt krom is, wat heel vaak het geval is, dan zijn jouw handelingen eigenlijk verkeerd. Heel vaak ook immoreel. En heel vaak doet het ook pijn aan een ander. En dat heeft dan consequenties voor de rest van ons. Ja? Dus het is heel belangrijk om te weten hoe je moet handelen in het leven. Want heel veel mensen kunnen niet eens mij vertellen wat goed en kwaad gedrag is. Ja? Je moet in staat zijn te begrijpen en uit te leggen met één zin. Ja, uit één zin. Wat goed en kwaad gedrag is. Punt. Oké? Dus, en heel vaak ben ik heel vurig. Vandaag ben ik wat rustiger. Ja? Want vandaag en volgende week is de laatste 2 lessen voor dit seizoen. En ik ben wat rustiger. En dan geef ik jullie ook dan de tijd om ook vragen te stellen. Ja? Dus dit zijn de boeken. Op mijn website thegreatworkexperience.com heb ik al deze boeken voor jullie allemaal gratis, zeg maar, klaargelegd. Dus bij alle afleveringen heb je deze boeken als bijlage. Dus dan kan je zo klikken en dan download je het en dan heb je hem en dan kan je zelf lezen, zodat je dan zeg maar jouw eigen begrip van Kabbalah kan uitbreiden. Je kan zelf verder gaan. Ja? Dus allemaal daar. Ik heb zelfs de Book of Tokens erbij gedaan van Paul Foster Casey. Die is wat meer, de laatste is dat, hè? De laatste. Dus helemaal aan het einde zie je dat, de Book of Token. En Paul Foster Case. Dat gaat meer over tarot. Maar ik heb het verwezen in deze lessen, dus daarom heb ik het nog erbij gezet. Maar die wordt ook natuurlijk het volgende seizoen toegevoegd aan het hele boel, aan het hele verhaal. Oké? Dus ja, ik hoop dat daarmee jullie van dienst te kunnen zijn. Bon. Reflecties. We gaan vandaag hebben over de Kundalini. Dat in Kabbalah de Shekinah heet. Dat in de christendom heet het Heilige Geest. En voor de christenen daar, die bijvoorbeeld in de Pentecostal kerk bijvoorbeeld zich begeven, is dit natuurlijk een heel belangrijk aspect van hun geloof. Dat is dan zeg maar de Heilige Geest ontvangen en dan vervolgens in tongen spreken. Nou, ik heb eigenlijk heel erg over moeten nadenken. Vorige week heb ik een klein beetje erover gesproken. Maar heel effen. En ik dacht van ja, weet je, ik ga er toch wel een hele les van maken. Want om mensen zeg maar de juiste informatie te geven hierover. En niet rond te lopen om tongen te spreken. Maar ik zou zeggen, beter ga lekker tongen. Beter ga je lekker in tongen spreken, want het heeft niks mee te maken eigenlijk met het daadwerkelijke kracht van eigenlijk zelfs de moeder ontvangen. Oké? Dus ik heb hier reflecties gewoon even over na te denken. Daarom kunnen we afzien van een enorme hoeveelheid boeken, theorieën, scholen en leraren, ik zou eigenlijk ook pastoren daar moeten zetten, die al deze onzin over de Kundalini, of de Heilige Geest, Shekinah, heet ook Isis, Maria, dat is ook een andere naam voor. En heel veel andere namen. Herhalen. Want ze herhalen dezelfde onzin keer op keer. En ze krijgen het van een ander weer. En het is weer onzin. Ja? Wat we moeten doen is de eigenlijke geschriften bestuderen. Dus echt begrijpen wat ze eigenlijk bedoelen. De ervaringen van degenen die het echt met deze energie hebben gewerkt. Die moeten we gaan vragen. Hoe werkt het daadwerkelijk? En die de bijbehorende tekenen hebben. Dus wat zijn een paar van de tekenen zijn briljante zuiverheid, wijsheid, stralende intelligentie. Ja? Aan die dingen kan je erkennen dat deze mensen deze kracht ook hebben in zich. Maar dan ga je vertellen, het zit meer dan dat zelfs. Je kan zelfs meer krijgen en begrijpen, zodat je dan begrijpt van, oh, dit persoon. Deze mensen zijn altijd bezig met vrijheid ook. Vrijheid voor de mensheid. En ga ik ook uitleggen, want dat is het hele verhaal. Het hele verhaal van alle tradities tot nu toe heeft te maken met slavernij of vrijheid. Het is als je het bekijkt, collectief bekijkt. Ja? En ga je zeggen, Kabbalah die is ook niet
die vertelt ons ook niet anders. Ja? En op hun leiding vertrouwen, dus vertrouwen op die leidingen van deze mensen. Van deze echte mensen die daadwerkelijk de Kundalini hebben meegemaakt. We moeten die mensen opzij zetten die alleen maar proberen geld te verdienen. Ja, ga maar lekker yoga Kundalini doen. Of ga maar eventjes dit Kundalini doen. En dat Kundalini. Koop dit boek van Kundalini. En dan lees je dat is allemaal troep. Troep. Ja? En volgers te verzamelen. Ze willen volgers hebben of beroemd te worden. Die mensen moeten we voorkomen. Ja? Als je Kundalini hebt, dan loop je er eigenlijk niet eens mee te koop. Ja? Dus, maar het is wel belangrijk om te begrijpen wat te verwachten. Als je dan praat over de Kundalini, of de Heilige Geest, of de Shekinah. Ja? Shekinah, als je Shekinah zelfs googelt, dan krijg je heel veel christenen die ook Shekinah gebruiken. Want sommige christenen begrijpen ook wel dat Shekinah de Heilige Geest is. Het heeft te maken met de ze noemen dat de Shekinah glory, de glorie Shekinah. Men gaat heel religieus ermee om, maar dit is een daadwerkelijke energie die in jou zit. Die in jou ontwaakt moet worden. Het moet opgewekt worden. Ja? Gaat ze direct erover hebben. Maar dit is om over na te denken. Heel veel mensen, heel veel plekken, heel veel onzin op het internet over Kundalini. Heel veel. Dus vandaar dat ik heb gezegd van we gaan, het is ook deel van Kabbalah toch wel, want in het kader van Shekinah is het de Kundalini. Dus ik zeg van laten we het eventjes toch doen. Kabbalah samenvatting. We gaan een aantal dingen samenvatten van Kabbalah. We hadden het over God. Ja, dat God alles is, dat God ook niks is. Ja? Tegelijkertijd, dat is dan wat we noemen ook de heilige paradox. Dat God alles is, aan de ene kant, maar ook is hij niks. Dus hij is in principe het enige wat bestaat. Ja? Dus wij zijn alleen maar manifestaties. We zijn alleen maar, we maken deel van een creatie die deze creator heeft geschapen. We zitten in een schepping en wij mogen delen aan dit heerlijke bestaan. Althans, zolang we begrijpen wat we aan het doen zijn. En zolang we niet begrijpen wat we aan het doen zijn, dat is het dus nu het geval, dan creëren we voor onszelf hel. Nou, er is één ding dat heel belangrijk is om te begrijpen. Hemel en hel, die worden dan door de mens gegenereerd. Het is niet een plek waar je naartoe gaat in de hogere werelden, want al deze werelden, volgens de traditie, zit in ons. Oké? Het lijkt op een soort regenboog, dat in elkaar gaat. Ja? Je moet denken aan een soort van, geef ik altijd een soort Russische poppen die in elkaar zitten zo. Je hebt dan de grote pop. Je kan zeggen dat de grootste pop is dan de universum. En dan heb je dan de volgende pop. Dat zijn wij. En in ons zit ook vervolgens meer poppen. Ja, onze cellen, die zitten allemaal op basis van dezelfde blauwdruk die je hier ziet. Dat zijn de 10, wat ze dan noemen in Kabbalah, de 10 Sefirot. We hebben de werelden besproken. De werelden die buiten ons bestaan. Dus de geestelijke werelden. Maar heel vaak zijn deze werelden intern. Daarom de maxime van de tempel van Delphi, die zegt, ja, ken jezelf. Want als je jezelf kent, dan ken je de universum, want wat er binnen is ook buiten. Ja? Dus de 4 werelden van dat Kabbalah zich dan maar onderscheidt. Daar heb ik het over gehad. Dat zijn ook meteen de 4 elementen. Oké? We hebben ook de mens als conclusie van dit allemaal besproken. Want in de mens, in ons, zit al deze krachten die je hier ziet, in de boom des levens. Al deze kwaliteiten zijn mogelijk in ons. Maar de tegenovergestelde is ook mogelijk. Nou, geef een voorbeeld. Keter, dat is de witte puntje helemaal boven. Dat is dan de kwaliteit van bewustzijn. Het is een bewustzijnstaat. De mens in zijn bewuststaat. Ja, hij is bewust van zijn bestaan. Hij begrijpt wat zijn rol is in de natuur. Wat zijn rol is op aarde. Hij begrijpt zijn rol als mens naar elkaar toe. Hij begrijpt zijn rol als mens naar de natuur toe. En hij begrijpt zijn rol als mens naar de creator toe. Dat is de mens die bewust is. Ja? Maar het tegenovergestelde is ook mogelijk. Iemand kan onbewust zijn.
En dan als je onbewust bent, dan ga je de natuur kapot maken. Je gaat elkaar kapot maken. Of met elkaar onredelijk met elkaar om. Of je gaat de natuur kapot maken. Ja? Of je hebt scheid aan de creator. Oké? Dit is ook mogelijk. Dat is een deel van onze vrije wil. Wij kunnen kiezen welke pad we gaan. De reden waarom ik dit allemaal doe, is omdat ik heb nog hoop dat de mensheid de capaciteit heeft om zijn gedrag aan te passen. En zolang dat ik dat nog zie, dan zal ik nog spreken. Op het moment dat dat niet meer, als ik zie van oh, het is klaar, dan zal ik niet meer spreken. Dus er is nog hoop, maar we zitten wel in een soort kruispunt nu in ons leven. En dat zie je ook op verschillende manieren in ons leven. De maatregelen die regeringen die worden genomen, die immoreel zijn gewoon. En dat niemand niks doet hierover. Die ons allemaal pijn doet. De pijn en lijden die heel veel mensen hebben op aarde. De armoede bijvoorbeeld die mensen hebben. Er zijn dingen die niet nodig zijn. Ja, want God heeft dat niet zo bedoeld. Nogmaals, hemel en aarde, wij zijn degene die het creëren. Want wij hebben een vrije wil. Oké? Dus wij hebben het allemaal erover gehad. Kabbalah, het woord Kabbalah zelf betekent de juiste manier om te ontvangen. Want wij zijn wezens die van de creator ontvangen. Ja? Of de juiste manier om waar te nemen. Om te begrijpen. Want wij hebben de tendentie om te zeggen van, oh, het is mijn waarheid en jij hebt jouw waarheid. Nou, dat werkt niet zo. Oké? Er is een manier dat dingen daadwerkelijk zijn. Ja? Je kan wel je opinie erover hebben, maar het heeft geen zin. Ja? Ik geef altijd deze voorbeeld, zodat je dan, want ik moet simpele voorbeelden geven, om jou op de juiste gedachte en juiste pad te trekken en te houden. Ja? Je kan wel een zaadje mango planten, die voorbeeld geef ik vaker, maar dan krijg je alleen maar mangoboom van. Je kan niet een mangozaad zaaien en denken van, oh, ik heb mijn eigen waarheid, dus ik krijg van die boom, krijg ik nu opeens appels en peren. Zo werkt de wereld niet. Dus er is één manier om dingen goed te doen. En dan dat is hetgene wat de meeste traditie ons leerde, waarvan heel veel corruptie tegenwoordig heeft plaatsgevonden. Omdat er zijn een groep mensen die controle wil uitoefenen. Die ga ik zo direct ook erover hebben, over de klifot. Dat is hun kabbalistische een boom. Het is de boom van de dood. De boom des dood noemen ze dat. Dit is de boom des leven. Dat is hetgene wat ik ga ervan uit dat iedereen het leven leuk vindt. Althans, wil blijft leven. En zolang we dan zeg maar in vrijheid leven, is het leven leuk natuurlijk. Op het moment dat het leven slavernijverhaal wordt, is het leven niet meer leuk, nee. Ja? Maar de boom des dood brengt ons naar de dood eigenlijk. En de eerste wat hij doet is ons tot slaaf maken. En dan gaat hij ons brengen naar de dood toe. Ja? Dat is wat ik wil voorkomen. Dat is de voorkomst dat ik wil bekomen. En er zijn veel te veel weinig mensen die hierover gewoon open erover hebben. Zodat mensen het gewoon begrijpen als kleine kinderen zelfs. Als het moet. Ja? Dus we hebben daar, onthouden deze cirkels die je daar ziet. Ja? Die noemen we dan Sefirot. Ja? Er zijn ook bewustzijntoestanden. Ja? Want er zijn, eentje betekent moedig zijn. De andere betekent wilskracht. De andere betekent bewustzijn. De andere betekent liefde. De andere betekent... Ja, dus als je die lessen hebt gemist, ga terug bij aflevering 1 en ga gewoon rustig alles doorheen. Dan krijg je al deze lessen, dan krijg je al deze uitleg. Oké? De hele Kabbalah is om je te leren hoe je jezelf kunt afstemmen op de hogere bewustzijn. Dus hoe we onszelf daadwerkelijk mens kunnen maken. Wezens die waardig zijn om mens genoemd te worden. Nu zijn we geen mensen. Nu zijn we zelfs minder dan dieren. Want de dieren, waarom zeg ik dit? Omdat de dieren respecteren de natuurwetten. Deze bolletjes zijn ook de natuurwetten. Dus
eigenlijk Kabbalah leer je in harmonie te leven met de natuurwetten. Daarom heb ik het ook op deze manier uitgelegd. Want Kabbalah leert ons te leven volgens natuurwetten. Oké? Wij zijn nu minder dan dieren. Waarom zeg ik dat? Omdat dieren respecteren natuurwetten. Wij respecteren natuurwetten niet. Dieren maken de natuur niet kapot. Wij maken de natuur kapot. Wij vervuilen overal. Wij vernielen alles. Ja? Want wij zijn minder dan dieren. En het is grappig, want we zijn gemaakt om meer te zijn dan dieren. Oké? Dus wij moeten ons gedrag afstemmen met deze hogere concepten, deze hogere principes, deze hogere werelden. Ja? Kabbalah is er om je te leren te harmoniseren met de natuurwetten. En vergeet niet, deze Sefirot, die zijn wat ze noemen in Egypte de Neteru. Ja? Neteru zijn de zogenaamde goden. Oké? Er zijn geen goden in de zin dat de mensen, zeg maar, hoe de mensen aan goden denken. Maar in de juiste belichtingen zijn ze eigenlijk kwaliteiten. Zijn kwaliteiten, bewustzijnstaten van de schepping. En ook van de schepper. Ja? Dus om onszelf te harmoniseren met de Sefirot, moeten we de verlangen cultiveren. Er moet een verlangen ergens zijn innerlijke verlangen. Die moet eruit komen. Dus die moet niet de verlangen hebben meer van de wereld. Van ik wil alleen maar auto's, een huis, een boompje, beestje hebben. Dat zijn dingen die nodig zijn. Ik zou zelf zeggen, iedereen moet het hebben. Ja, om te kunnen evolutioneren. We hebben materie nodig om te evolutioneren. Maar we hebben niet het is niet hoe heel veel mensen de materie willen. Heel vaak, de materie, die is dan de koning van de meeste mensen. Want alles wat je doet in je leven is om geld te verdienen, zodat je dan alleen maar de materie kan aanschaffen. En dat is niet de juiste manier. Het zijn tools, maar de tools moeten op een gegeven moment niet je heerser worden. Oké? Jij moet zeg maar bepalen waar je naartoe moet gaan en dan deze tools moeten dan automatisch erbij komen. En eenmaal je dan zeg maar, vooral als je deze kundalini energie hebt, dan komen deze tools automatisch naar je toe. Automatisch. Dan hoef je niet eens zoveel voor te doen. Oké? Dus maar dit moet gecultiveerd worden. Het moet gecultiveerd worden, deze wens. Ja? En deze wens om uit onze basisbewustzijn te komen. Want de meeste mensen die zijn alleen maar op de basisbewustzijn. We weten niet veel. We weten niet hoe de werelden werken. We weten niet wat goed en kwaad gedrag is. Dat vooral. Dat is iets dat men niet weet. We weten niet wat onze grenzen zijn. Ja? Je mag niet zomaar mensen zeg maar in huis lockdownen bijvoorbeeld. Dat is niet moreel. Je kan wel alles zeggen en je opinie hebben erover. Ja, maar we worden allemaal ziek. Omdat je wordt ziek omdat je niet moreel bent. Daarom word je ziek. De ziekte is een staat van disbalans. En het enige wat je moet doen is dat erkennen. En dan weer die balans. Ik ben ook ziek geworden. Op het moment moet je dat erkennen. Ik heb iets fout gedaan en dan moet je van aanpassen. Dat is het enige wat moet gebeuren. En hoe vaker je gedrag aanpast, hoe beter je gezondheid gaat worden. Hoe meer in balans je blijft, nooit je ziek wordt. Ik ben 20 jaar ben je ziek geworden. Zo nu en dan heb ik een beetje snotneusje. Ja, heel vaak zelfs, want ik zit heel vaak met het kou. Dan krijg ik snotneus van. Ik weet niet waarom, maar in ieder geval. Maar ziek worden is nooit echt het geval bij mij. Ja, al jaren. Ja, maar het heeft te maken met de wilskracht. Het heeft te maken met hoe wil je dat. Oké? Onthoud dat allemaal. Ja. De klifot is eigenlijk de tegenovergestelde van de Kabbalah. De Kabbalah is dan het leven des booms. Dus de duistere occultisten die gebruiken de klifot. Dat is de rechter gedeelte, dat is de zwarte. Ja? En dat is dan de blauwdruk die de duistere occultisten gebruiken bij hun inspanning. En alles wat ze doen, gebruiken ze die klifot. Dus ik heb het niet gegeven eerder, want ik heb zoiets van ja, ik wil jullie niet leren om slecht te zijn, maar ik wil toch wel de compleetheid van de informatie voor jullie daar neerzetten. Dan weet je, het bestaat. En je kan in deze toestanden, want niet vergeet, het is bewustzijnstaten. Je wil niet eens die staten hebben. Ik ga zo direct uitleggen wat ze betekenen, maar je wil ze niet eens hebben, geloof me maar. Dat is ook de reden waarom ik het niet heb gedaan. Dus, ja. Dan een snotneus zijn. Ja. Anna zegt, het is beter een snotneus hebben dan een snotneus zijn. Ja, dat klopt. Ja.
Dus, oké, laten we even de clipfoto even bespreken. Het is hetzelfde, maar omgekeerde. Je ziet ook, het is omgedraaid ook. Dus de fysieke wereld, die is dan zeg maar de baas. Je ziet hem helemaal bovenaan daar. Dat is normaal gesproken Malkut, waar Malkut is dan de laatste bolletje helemaal beneden. Dus als je dan zeg maar de levensboom ziet, ja, en dan helemaal beneden de laatste bolletje. Hier is het toevallig een helft bolletje, een halve bolletje. Ja, dat noemen ze Malkut, dat is het koninkrijk. Dus niet de koninkrijk der Nederlander. Dat zijn fantasiedingetjes die mensen in hun hoofd hebben gecreëerd en in hebben geloofd. Dat zijn sprookjes die helaas invloed heeft op ons leven. Want mensen gaan dan in hun geloof gaan ze dan handelen. Bijvoorbeeld politie en militairen. Die gaan echt geloven in de autoriteit. En dan doen ze nog steeds immorele dingen in de daadwerkelijke fysieke wereld. Maar de koninkrijk betekent de koninkrijk van de materie. Van het materiaal. Ja, de fysieke wereld waar wij alleen als mensen toegang hebben en dingen kunnen bewegen en invloed kunnen maken. Dat is dan Malkut. In de Klifot heet Malkut Nehemot. Ja. Don't worry. Je krijgt, deze sheets die worden ook toegevoegd aan de presentatie. Maar dan krijg je deze sheet ook erbij en dan krijg je ook die namen erbij. Ja, dus Malkut dat betekent Nehemot en Nehemot betekent fluisteraars. Je kan het zien zo zijn de demonen die dan zeg maar continu in je hoofd slechte dingen fluisteren. Dus de slechte ideeën die je hebt, et cetera. En als je dan gehoor geeft, dat noemen ze dan de Nehemot. Ja? Dat zijn wezens die in de donkere gedeelte van creatie eigenlijk zich begeven. Dat zijn donkere wezens, donkere entiteiten, waaraan de mensheid lichaam kan geven. Dus op het moment dat je dit soort gedachtegangen krijgt, moordgedachtegangen, alle soorten type gedachtegangen die niet behoren tot het mooi zijn van een leven. Die komen uit deze werelden. Ja? En dan als je dan luistert daarna, dan belichaam jij het. Dan word jij zelfs een demon, kan je zeggen. Oké? Dus, want wij zijn de belichaming van deze werelden. Wij, de mensen. Ja? Dus of ga je de belichaming van de Vader zelf aannemen. Dat noemen we dan zeg maar gelijkwaardig aan vorm. Zoals ik het al eerder heb gezegd. Dan belichaam je goddelijkheid zelf. Dan word je een kleine god op aarde. Of belichaam je deze 10 dingen die ik nu ga bespreken. Dus de Nehemot zijn de fluisteraars. Die vallen je ook continu lastig. Oké? Die wil je niet eens hebben. Maar ja, sommige mensen hebben dat. Dus dat is dan het tegenovergestelde van Malkut. Dan krijg je dan zeg maar de Yesod gedeelte. Dat is dan als je dan aan de linkerkant Yesod ziet daar. Zijn de tweede, dus als je dan zeg maar de laatste bolletje, dit is een halve bolletje, je ga je naar boven. Dan krijg je Yesod. Dat is dan het tegenovergestelde van, noemen ze dat Gamaliel. En Gamaliel betekent vervuiling. Dus wat wij nu aan het doen zijn, we vervuilen de planeet. Ja, dat is precies wat de duistere occultisten aan het doen zijn. De hele planeet vervuilen. Oké? Dan ga je naar min 8. Dus wat op de linkerkant 8 is, nummer 8, is aan de rechterkant min 8. Oké? Dus dat is het tegenovergestelde. Dat is de duistere kant van het verhaal. Ja, dat is een Samael. En Samael betekent verwoesting. Nogmaals, dat zijn dingen die we ook doen, we verwoesten. Dat is dan de Hod. Hod en Samael zijn de tegenovergestelde van elkaar. Ja, Hod is pracht, mooiheid, geweldigheid, pracht. En Samael is verwoesting. Ja, dan ga je dan zeg maar naar nummer min 7. Dat is dan tegenovergestelde van 7. En min 7 is een Serapel. Een Serapel betekent spreiding. En dat is dan de tegenovergestelde van Netzach. Netzach betekent overwinning. Ja? Dus overwinnen, dus eigenlijk meer in de zin van zelfbeheersing. En Serapel is juist niet zelfbeheersing, het is eigenlijk spreiden. Dus niks beheersen, gewoon zijn gang laten gaan. Dingen zijn gang laten gaan.
Ja? Dit zijn allemaal dingen die je ziet in de wereld. Hè? Dus als je goed oplet, dan zie je het, dan zie je het patroon. Ja? Min 6 is, dat is dan eigenlijk Teferet, dat zou dan schoonheid moeten zijn. Dat is het middelste bolletje daar. En aan de andere kant is het middelste bolletje van de klifot. Dat is dan de omgekeerde levensboom. Dus een boom des dood. Dus aan de rechterkant. Het heet Tagirion. Tagirion betekent leed. Dat is wat we hebben ook. We lijden. Mensen hebben pijn. Pijn en lijden. Ja? Dat is dan eigenlijk dus de kern van alles. Zodat je pijn en lijdt, controle, slavernij, dat is het. En dat zie je ook. Min 5 is Gebura. Dat is het tegenovergestelde van Gebura. Gebura is strengheid. Maar Golagab is ondergang. Dus min 5 is Golagab. En Golagab is het tegenovergestelde van Gebura. Gebura is een van de Sephirots. Helemaal bovenaan. Nummer min 5. Ja. En dan heb je dan min 4 is Gamkikot. Ik kan het niet zo eens goed lezen. Dan lees je daar, min 5. Gamkikot. Dat betekent ondergang. Dat betekent een verslinder. Is de tegenovergestelde van barmhartigheid. Dat is dan zeg maar Geset. Geset is barmhartigheid. Ja. Dan heb je dan zeg maar min 3 Satariel. Dat betekent verborgenheid. Verbergen. Heel vaak de informatie wordt van ons verborgen gehouden. De waarheid wordt voor ons verborgen gehouden. Dit zijn de kwaliteiten die de duistere occultisten continu gebruiken. Ja? Dat is het tegenovergestelde van Bina. Bina betekent begrip. Want als je die informatie verborgen houdt, dan kan je niet begrijpen. Nee, klopt. Ja? Min 2 is Kaigidel. Verwaardheid. Verwarring. Ja, dat is een tegenovergestelde van wijsheid. Dus als je niet wijs bent, ben je verwaard. Ben je dom bezig, omdat je in de war bent. Ja. En de laatste tegenovergestelde van Keter. Keter betekent eenheid van God. Of eenheid in God. Dat is in de linkerste witte gedeelte, helemaal bovenin, zie je daar zeg maar Keter. Dat betekent eenheid in God. Ja. In de creator, in de schepper. Ja, en het tegenovergestelde daarvan is Satan, wat ook Tamiel wordt genoemd. Ja, dat is de dualiteit in God. Hier krijg je ook de Hegeliaanse dialectiek. Ja, prikken of niet prikken, dat is Hegeliaanse dialectiek. Stemmen of niet stemmen, homo of niet homo, vegetarisch of niet vegetarisch. Ja, het heeft te maken met begrijpen wat je aan het doen bent. Deze dualiteiten die dan eigenlijk polariteit creëren in de samenleving. Dit zijn de manifestaties van de duistere occultisten. Dit zijn hun magie aan het werk. Dus als je hier meedoet, dan ben je eigenlijk onder de tovenarij van deze magiërs. We zijn eigenlijk magiërs. Ze noemen zichzelf ook magiërs trouwens. Ja? Dus deze kwaliteiten, fluisteraars, ja, vervuiling, verwoesting, spreiding, leed, ondergang, verslindering, verborgenheid, verwaardheid, een dualiteit in God. Als je dit soort dingen ziet in de samenleving, dan weet je, het komt vandaar. Het is niet van de vader. Oké? Maar voor jullie, zeg maar, dit is ook deel van Kabbalah, maar het is dan de Kabbalah van de duistere occultisten. Ga ik niks meer over zeggen. Dit is het. Je krijgt niks meer van me hierover. Want ik wil ook niet dat je dan deze duistere krachten zeg maar, gaat aanroepen en jezelf en allerlei soorten problemen gaat veroorzaken. Niet alleen maar voor jezelf, maar ook voor de rest van de wereld. Oké, dus de Shekinah. Dat gaan we doen. De Shekinah, aan de linkerkant zie je daar de slang, want dat is ook een symbool van de Shekinah. Is het symbool van de Kundalini en is het symbool van de Heilige Geest. Interessant, want, ga je vertellen. De christenen, die denken aan de slang als zijnde Lucifer. En Lucifer is niet slecht. Ik heb het gezegd, ja. Lucifer is niks. Lucifer betekent de lichtbrenger. Het is niet slecht. Alleen de manier waarop je deze Kundalini-kracht, deze Shekinah-kracht gebruikt, dan kan het of de resultaat Lucifer zijn, of kan het Satan zijn. Oké?
Dus enigszins, ik heb ook in mijn andere podcast, de videopodcast, heb ik in de duistere occultisme, duistere occultisten, heb ik dan uitgelegd, in deel 2 van het occulte onthuld, heb ik dan uitgelegd dat duistere Luciferianisme, ja, eigenlijk satanisme is. Oké? Want Lucifer betekent lichtbrenger. Want in het begin zei God zelf via het lux. En Lucifer komt van het woord lux. Ja, dus als je dan bijvoorbeeld een lucifer aansteekt, via lux. Ja? Dus het is niet inherent slecht. Dus de slang is ook niet inherent slecht. En als je goed hebt opgelet, we hebben gesproken over de slang en we hebben gesproken over de leeuw. Nou, grappig genoeg, in de christendom wordt de leeuw wel geaccepteerd. Want Christus is natuurlijk de leeuw van Juda. En de slang wordt dan verworpen als Satan. Maar de slang is eigenlijk Lucifer. En de slang is de leeuw. Oké, er zijn een aantal tradities die ons dit heel duidelijk maken. Heel vaak zie je ook in de Oosterse traditie zie je zelfs een leeuwenkop met een lichaam van een slang. Want die twee zijn hetzelfde. Vroeger was de slang ook eigenlijk de koning van de jungle. Vraag me af of het nog steeds niet zo is. Ja? Maar er zijn veel tradities die leren dat je een guru, je kundalini, of een pastor, je kundalini, je shakina of de heilige geest voor je kan wekken. Of als je een bepaald bedrag betaalt, of als je een bepaalde gewaad draagt, in tongen spreekt, of bepaalde apparaten, of machines of olie koopt. Allerlei fantastische dingen die je kan doen om deze energie op magische wijze, zeg maar, op te wekken. Ja? Dit is niet het geval. Ga niet erin geloven, trap niet erin. Of dat het doen van bepaalde mantra, of bepaalde aantal keren oefenen, dat de Shakina, de Kundalini, de Heilige Geest doet ontwaken. Deze dingen zijn niet waar. Dit is allemaal 1.000.000% onjuist. Het is horse crap. Het is shit. Ja? Hooguit, holy shit. Hooguit. Oké? Laten we het even lezen. De Shakina ligt aan de basis van al het bestaan. Dit is dan wat ik heb uitgelegd helemaal in het begin van de les. Het is de Ain Sof Aur. Ja? Je hebt natuurlijk Ain, dat betekent absoluut niks. Ain Sof betekent absoluut alles. En binnen Ain Sof, ja, heeft de creator, zeg maar, een plek gemaakt. Dus binnen absoluut alles heeft hij een plek gemaakt om te gaan creëren. En die plek, voordat hij dan ging creëren, heeft hij dan een soort van ruimte gemaakt, dat we dan de kosmos noemen. We noemen het ook Isis. We noemen dat Sophia. In de gnostische wereld noemen ze dat ook Sophia. Is potentiële energie. Het is een energie zonder lading. Op het moment dat de wil, dus de woord van God is de wil van God, is de wet van God, die penetreert deze energieveld en dan begint de creatie vorm te krijgen. Ja? Zo werkt het. Deze energiebron is in ons ook, maar hij is aan het slapen. Bon? En hij is zodanig aan het slapen, want de bovenwerelden, wij zijn co-creators eigenlijk. En de bovenwerelden die hebben dit eigenlijk begrensd. Dus als je dan de verhalen, de informatie van Zacharias Stitchen gaat lezen, gaat bestuderen, dan praten ze over deze wezens die heten Anunnakis. De Anunnakis zijn de Neterus. Deze zijn hogere krachten. Die eigenlijk door deze kracht ook opdracht gegeven kan worden. Maar het is een transactie. Ja? Hun willen dat jij de Vader reflecteert. Want daarvoor zijn ze er. En als je dat besluit te doen, ja, dan geven ze je deze kracht waar je dan met hun continu kan praten. Met de Vader zelf, met hun ook. En hun kunnen, zeg maar, dingen in beweging zetten voor je. Dit is hoe het werkt. Ja? Dus als die kracht ontwaakt is in de mens, dan krijg je heerschappij over de elementen, wat in Tarot meer erover gesproken wordt dan in Kabbalah in zekere zin. Want heerschappij over, ik noem ze erop, zijn vier basiselementen.
Vuur is eerst, water. Als je vuur met water samenstelt, dan krijg je dan lucht. En dan heb je dan aarde. Het zijn de 4 elementen. De Oosterse wereld praten ze ook over hout en zo, maar hout is deel van de aarde, dus het is gewoon aarde. En dan heb je dan de 5e element, daarom is de nummer 5 de nummer van de eigenlijk de meester. De nummer van de meester is nummer 5, dus de nummer van transition, de nummer van intermediair is de nummer van de mens. Ja, nummer 5. Ja, dat nummer representeert ook de pentagram, maar niet de omgekeerde pentagram, maar de pentagram met het puntje omhoog. En dat is dan de geest. De donkere occultisten gebruiken het andersom, omdat het lichaam, de fysieke wereld, de heerschappij, de 4 elementen die hebben heerschappij over de fysieke wereld. Dus zolang je onbewust blijft, heeft karma, hoe noem je dat? Heerschappij over je. Dus als je iets fout doet, dan ga je de consequenties plukken. Op het moment dat deze kundalini-energie in je leven geactiveerd wordt, right, dan is dat niet meer het geval zoals je zou denken. In tegenstelling zelfs, jij wordt dan heerser over. En je begrijpt ook wel dat in een wereld van kwaad, dat we hier nu in zitten, dat deze energie niet zomaar kan bestaan in de mensen. Dus eventjes in tongen spreken heeft nog geen zin. Ja, ga maar lekker tongen in plaats van in tongen spreken, zou ik zeggen. En wees gewoon moreel. Want moraliteit is de weg naar deze kracht. Dat is de enige. En Kabbalah geeft ons een blauwdruk om hoe je dan zeg maar moreel kan zijn om te starten. En dan vervolgens deze. En je begrijpt ook wel dat op het moment dat deze meer dan 1 persoon Jezus worden. Want dit is dan de kracht die Jezus dan had. Dus de Jezus-figuur in de Bijbel, waarover het heeft. Het is natuurlijk een allegorie ook. Natuurlijk waren er Jezusen. Er zijn nog steeds heel veel Jezus die rondlopen in Zuid-Amerika. Ze noemen hunzelf Jesus. Ja? Maar de vraag is, heb je deze kundalini-energie in je? Ja? En het is niet zo'n warmtegevoel. En al die onzin dingen die ze dan jou vertellen. En al die boeken die ik heb heel veel boeken ook gelezen hierover. Het is allemaal onzin. Ja? Deze energie, wanneer die er is, dan weet je echt dat die er is. Dat is geen grap. Oké? Dan weet je echt dat die er is. Want je hele ogen, die worden helemaal, kan je zeggen, zelfs licht. Oké? Dus wees daar op de hoede van al deze onzin daarbuiten. Het is ook niet gevaarlijk, deze energie. Heel veel mensen zeggen, ja, het is gevaarlijk, om je kundalini is niet gevaarlijk, want de kundalini is de intelligentie van de schepper zelf. Ja, het geeft je ook inzicht. Het gaat helemaal naar de aard. De aard is dan je throatchakra, kan je zeggen. Daar gaan we het over hebben, want we hebben niet over de aard gehad. En deze energie is deel van, om de aard ook te laten praten. Dus je gaat ook de waarheid op een gegeven moment, je gaat dingen doen. Je gaat dingen zeggen dat mensen laten schrikken soms. Maar je gaat de waarheid spreken in ieder geval. Ja? Dus het is niet gevaarlijk, want het is de intelligentie van de vader zelf. En de vader die maakt geen fouten. De creator maakt geen fouten. Dus op het moment dat die energie in jou los is, dan je verdient het. En als het nog niet daar is, dat betekent er is nog steeds werk aan de toko. Ja? Dus ik zou zeggen, besteed je tijd hieraan in plaats van slavenwerk te gaan doen. Want als je dit hebt, dan de rest die komt wel op een gegeven moment. Ja? Dus als we over de kundalini hebben, hebben we eigenlijk over de goddelijke moeder. Isis, Maria, de virgin, de maagd. Want het is een latent energie in je. En die doet letterlijk dit in je. Je voelt het continu dit doen. Deze slangenbeweging, want daarom noemen ze hem ook de slang. Ja? Die slangenbeweging die je daar krijgt zo, is latent. Het is virgin. Het is je echte vrouw. Dat is dan je echte vrouw. Ja? Als je ontrouw bent met je echte vrouw, ja, dan creëer je demonen. Ja, want dan ga je onzuivere gedachten gebruiken om te manifesteren. Dit is de energie die echt gaat manifesteren. Dat is geen grap. Ja? Dus je moet dan, het is iets dat je dan bewust moet zijn en je moet het gewoon bewust gebruiken. Ja? Er is alleen maar 1 manier om het te krijgen, dat is via de vader. En punt. Klaar, basta, einde verhaal.
Ja, als de vader het niet aan jou... Want het heeft ook te maken met het aanpassen van je... Ik ga dit toch wel zeggen, want het moet op video zijn. Ja, het heeft te maken met het aanpassen van je DNA al. Ze gaan je DNA aanpassen. Als jij de verhalen van Sitchin doorneemt, dan praat hij over deze wezens, deze Anunnakis, die onze DNA hebben aangepast. En dan praten ze over... hoe noem je dat? De aanpassing van DNA nummer 2. Oké? Wat wetenschappers junk DNA noemen. Ga uitzoeken. Ja? Deze DNA, die gaat uiteindelijk ook weer aangepast worden. Als je moreel bent, dan gaan ze dit aanpassen. Oké? Dit kan je alleen maar weten door mensen die deze proces hebben meegemaakt. Dit is de enige manier waarop je deze dingen kan weten. Ja? Maar nu heb ik het op de film gezet, hopelijk voor de mensen die deze informatie, die recht hebben daarop, laat me het even zo zeggen, die dat tenminste kunnen, als ze dan in een aanraking komen van, oké, ik heb ervan gehoord. Arcilo zegt van, geloof je ook in Baphomet? Baphomet is je moet eventjes mijn videopodcast krijgen, deel 2. Daar heb ik over de Baphomet. Oké? Dat is dan zeg maar je kan zeggen het symbool van de donkere occultisten. Het is gewoon het symbool, het is de geit. De geit die vertegenwoordigt fertiliteit. De fertiliteit van de geit. En, maar goed, ik ga hier niet erover hebben, want ik heb 3 uur een podcast besteed om al deze concepten uit te leggen. Dan krijg je het geheel verhaal zelfs. Dan krijg je niet alleen maar een stukje, maar dan krijg je het hele verhaal. Oké? Dus de Shekinah verwijst naar de kosmische kracht zelf. En als jij begrijpt dat wij een microkosmos zijn, we zijn een kopie van de macrokosmos, dan is deze kracht ook latent in ons. Hij is slapend in ons. En ze zeggen dat het een soort van rollende slang is. Ja, in je wat ze dan noemen, je root chakra. Dat is dan, zeg maar, wat wij in Kabbalah Malkut noemen. Ja? Daar zit, of Yesod zelfs, in de Yesod. Dus daar zit hij dan, zeg maar, helemaal latent, hij rust daar. En het wordt wakker door seks. Dus het uitvoeren van de seksuele daad, ja, maakt hem wakker. Maar natuurlijk, als je de kundalini niet losgelaten wordt, dan heeft het geen zin. Dan heb je gewoon gezegd, maar dan gaat hij alleen maar naar beneden. Dus dan krijg je orgasme, dan gaat hij alleen maar naar buiten toe. Die orgasme, laten we het even zo noemen, die orgasme die moet naar boven gaan eigenlijk. Naar je brein. En dat kan alleen maar met DMT. Dat zijn, DMT gaat los op een gegeven moment de 2 hersenen. En dan deze kundalini die gaat omhoog door de ruggenmerg. Gaat hij dan omhoog als een slang. En dan eigenlijk krijg je een enorm hoeveelheid kracht. Enorm. Ja? En dan krijg je dan uiteindelijk voor de getrainde meester krijg je een heerschappij over de elementen. In feite, de tarot gaat over de elementen. De kap, de wand, de kap, het is dan ik weet niet, ik noem het even in het Engels. De kap, de wand, de coin en de sword. De zwaard, de coin is dan, zou ik zeggen, de munt. En dan heb je dan de wand, dat is dan de baston. En dan heb je de cup, ja? Dus, of de kelk, wat is het? Oké? Die vertegenwoordigen deze elementen, zijn de 4 elementen. Dus de 4 basiselementen. Ja? En we gaan erover hebben, volgende seizoen gaan we rustig al deze dingen bespreken. Maar wees dan wel van de hoogte, dit is dan deze kracht. Ja? Het is kracht om leven te creëren, mensen. Dat is het gewoon. Het is de kracht om leven te creëren. Je voelt je energie bewegen als een slang in je. En je kan dingen in materialiseren zelfs. Mocht dat, zeg maar, nodig zijn. Je begrijpt wel dat de duistere occultisten niet willen dat jullie dit hebben. Dat begrijp je wel. Nou, sorry. Sorry, Anna. Maar hoor je me niet goed dan, tenminste? Ze zeggen, ik val telkens weg. Misschien is het jouw internet. Ik hoop niet dat het mijn internet is. Ik heb een van de beste internetten gekocht hier. Dus ik hoop dat het wel te verstaan is. Maar je voelt deze slang gewoon in je. Ja? Als je dat niet voelt, dan heb je geen kundalini. Ga niet yoga, ga niet zoveel geld betalen voor al die dingen, dat is allemaal onzin. De enige manier waarop je dit krijgt,
nogmaals, is moreel zijn. Dat is het. Daarom praat ik hier rustig, want nu is het serious business. Want op het moment dat je deze kracht hebt, dan kan je het goede en het kwade op aarde brengen. No problem. Ja? Maar vertrouwt eigenlijk de Vader in jouw handen zelf bepaalde dingen. Dus daar moet je dan serieus mee omgaan. Oké? En als je het krijgt, heb je niks over te zeggen ook. Dus je krijgt het, omdat je het gewoon verdient en klaar. Oké, we gaan het tarot nu bespreken. Dit wordt leuk, mensen. Laten we starten. Ik heb hier de pad van de dwaas. We hebben deze. Dit gaat wel even duren. Volgens mij gaat het wel. Ik kan het niet kunnen bespreken in 3 minuten. Ik ga het proberen. Dat was dus de Kundalini trouwens. We gaan nu starten met tarot. Maar ik ga het niet zomaar starten met tarot. Ik ga tarot combineren met Kabbalah. En ik ga het een klein beetje bespreken. Misschien volgende week ga ik dit beter uitleggen. Laat het even zo doen, want dan hou ik het toch op 1 uur. Ja? Want ik heb toch wel lekker... Oh, dankjewel. Is goed. Ja. Ik wil toch wel dat jullie dit krijgen. Dus ik denk dat ik dit volgende week hier gaat mee beginnen. En dan gaan we dit rustig de hele podcast, de hele uur eraan besteden. Ik denk dat het beter is. Maar ik ga je wel 1 ding uitleggen. Ik ga je 1 ding laten zien. We hebben de aard niet besproken, want dat wou ik ook doen. Ik wou de aard ook besproken. Dan eindig ik helemaal met Kabbalah. En normaal gesproken, als je online gaat kijken, heel vaak zie je de plaatsing van de tarotkaarten heel anders op de kabbalistische levensboom. Ja? Ik zet hem niet zo, ik zet hem zo erop. Dit is mijn favoriete manier om het erop te zetten. En op de plek van de aard zet ik hier, want dit is de pad van de dwaas. Dus als ik mensen idioot noem, dat is uit liefde zelf, want de dwaas is de idioot. Ja? En in het Engels heet het de fool, F-O-O-L, maar het kwam van het woord de soul, de ziel. Dus de dwaas is de ziel. Oké? En als we dan de tarotkaarten gaan bestuderen, dan zie je dan de dwaas daar met een bloemetje in de ene hand, met een tasje, met een stokje en met een soort, ja, zo'n tas daaraan geknopen. En dat is eigenlijk de pad van de dwaas. De reis van de ziel eigenlijk. Dat is eigenlijk wat hier geportretteerd wordt. Dus de ziel die besluit een reis te gaan starten in de fysieke wereld. Dat is wat deze kaart ons zegt. En, dag Poppy. En wat je daar ziet is dan dat ik dan de dwaas op de plek van de aard zet. Nou, de aard is ik heb niet zoveel over gehad, maar de aard betekent kennis. Ja? Maar niet zomaar kennis, het betekent zelfs gnosis. En gnosis betekent kennis door ervaren. Dus omdat je het ervaart, dan weet je precies hoe het werkt. Ja? Dus daar zetten we dan zeg maar de dwaas. Om de pad van de dwaas te begrijpen. Dus je ziet daar helemaal bij Keter, helemaal aan de linkerkant, de meest linkste kaart. Dan zie je daar de magier. En dan zie je de magier met een stokje omhoog, maar met een vinger naar beneden wijzend, naar beneden. Dat betekent, mijn hoofd is in de hemelen, dus zuiverheid van gedachten. Ja? Maar mijn voeten zijn op aarde, dus ik breng hetgene van boven, breng ik beneden. Wij zijn de christenen van de wereld. Ja? Eenmaal wij begrijpen wat we doen zijn wij het. En de magier, ze noemen dat de magier, kan je net zo goed de Christus noemen, heeft heerschappij over de elementen. Zo zie je op de tafel, daar zie je de kop, de kelk, de zwaard, dan zie je dan de munt en dan zie je ook de wand. Oké? Dus omdat hij dan heerschappij heeft over deze dingen. Dus de pad van de dwaas, daarom zet ik hem in de da'at-positie, want in de da'at-positie vertelt hij ons, ja, dat het is de kennis van de zelf. Da'at is kennis. En ik zet dan de dwaas daar, en de dwaas vertegenwoordigt ons ziel,
You getting it? So, ik zoek dit niet zo ver. Je moet wel de correlatie proberen uit te leggen hier. Het is niet ver te zoeken zelfs. Dus de aard is de kennis. Het is niet eens een sefirot. Het is ook de essentie van de boom des levens. Dus in de Kabbalah zeggen ze dat de aard de essentie is van de boom des levens. Het is het plek waar de boom van uitgroeit. Eigenlijk. Ja? Het is een niet fysieke, niet visible. Ik weet niet, visible. It's not visible. Het is niet te zien. Ja? Het manifesteert zich niet zodanig als die andere sefirot. Daarom is hij ook niet officieel een sefirot. Ja? Maar hij is er wel daar op de boom. Dan noemen ze dat de Da'at. Die is heel vaak, noemen ze ook de throat chakra. Oké? In de Oosterse wereld. Daar zetten we dan, zeg maar, daar zetten we dan, zeg maar, de dwaas. De dwaas. En dan eigenlijk begin je van rechts naar links. Dus je moet naar Malkut gaan, dus de meest rechtse. Dat is dan het Raad van Fortuin. Right? De meest rechtse. En dan ga je rustig naar links toe. Dus dat is de pad die je moet volgen om een magier te worden. Om een Christusfiguur te worden. Het is te vergelijken met de pad van de zon, die ik al eerder ook heb gedaan als bonus. Oké? Dus dit is het pad van de ziel, van ons allemaal. Daar ga ik volgende week rustig erover hebben. En dit is dan de pad van de wereld. Bon. En dan zie je ook, ik heb weer op de aardpositie de wereld gezet. In plaats van, zo zie je, de mensen die de tarot hebben gemaakt, die hebben Kabbalah gebruikt als ook gebruikt. En ze waren mensen die met een hoger bewustzijn. Dat is geen grap. Deze zijn echt de echte meesters. Ja? Ik ben maar gewoon een vertaler. Ja? Maar tenminste, ik weet dat wat ze aan het doen zijn in de wereld, die moeten gaan veranderen. Want anders gaan we naar richting de dood. En dit is dan de pad van de wereld. Zo zie je helemaal aan de rechterkant zie je de ontwaking, volgens mij. De ontwaking, dat is de kaart. De mensen uit hun graf komen. Omdat mensen dood zijn. En dan wordt een engel daar, die blaast. Ja, die vraagt van de mensen, wakker worden. Alsjeblieft, wakker worden. Ja, dit zijn Johannes de doper. De Johannes de doper, ze zijn degene die de trompet blazen. En zeggen van wakker worden mensen, wakker worden. Want anders, en we hebben een keuze. Dus of richting slavernij, of richting vrijheid. Ik ga volgende week dit nog beter uitleggen. Maar kijk, als we teruggaan ook weer naar de dwaas. Helemaal aan de rechterkant zie je de Raad van Fortuin. Dat is dan de wiel van karma. Dat noemen ze dat ook, de wiel van karma. En als je dan de woord daarop, want er zit een tarot, Torah, zit ook erbij. Torah betekent law, als je de andersom leest. Ja, tarot, Torah. Oké? Betekent wet, natuurwet eigenlijk. Dus daar begin je, bij Malkut, helemaal aan de rechterkant. Dat betekent dat je dan compleet beheerst wordt door deze wetten. Omdat je geen magier bent. Je bent niet aan de linkerkant, je bent niet de magier. Met de heerschappij over deze dingen. Je kan alleen maar heerschappij daarover hebben, zolang je je hoofd in de hemelen hebt, zuiverheid van gedachten, met je voeten op aarde. Oké? Mensen, ik ga dit nu niet uitleggen. Het is wel heel spannend. Ik hou het spannend voor volgende week, want we gaan al deze kaarten rustig bespreken volgende week. En zo gaan we ook beginnen met onze tarotlessen. Wat dachten jullie daarvan? Ja? Dus, ik hou jullie spannend. Volgende week zie ik jullie weer vis en fruitig. Ja? Als jullie vragen hebben, schrijf het op. Deze sheets zet ik meteen aan deze show ook vast. Dan kun je downloaden op mijn website. Samen met die andere boeken ook. En volgende week gaan we meteen beginnen hier. Ik heb veel te veel dingen te vertellen hierover. Dus ik ga nu niet, anders neem ik nog een uur. Dus het heeft geen zin. Beter doen we volgende week. Volgende week wordt onze laatste uitzending. Ik had wel verwacht een klein beetje dat ik dit volgende week zal bespreken. Maar tenminste weten jullie wat de Kundalini is. De Kundalini is niet zomaar een kracht. Het is de kracht van de Vader zelf. En die wordt dan bezwangerd met zuiverheid van gedachten. En deze energie
bron is de energiebron die wij allemaal ambiëren. Dus eigenlijk, als je hier ziet de dwaas, als we de taal wat moeten krijgen, de dwaas is degene die ambieert om magier te worden. Oké? Dit is wat iedereen die in de spiritualiteit mee bezig is, in ieder geval met spiritualiteit mee bezig is, allemaal over ambiëren. Om heerschappij te krijgen over de elementen. En te kunnen manifesteren hetgene wat hun willen manifesteren. Alleen, ze gaan veel te veel materialistische kant op. Ze willen alleen maar geld manifesteren. Er zijn dingen die ons nog meer tot slaaf maken, mensen. En daarom krijg je die kracht ook niet. Oké? Ja, tot de volgende week. Anna, dankjewel voor er zijn weer. Ik zie jullie weer volgende week. En bedankt voor het luisteren. En Ma'akeru. Spreek de waarheid. Tot de volgende week, mensen.